Het heeft mij openingen of mogelijkheden gegeven die ik anders misschien nooit zou kunnen hebben. Ik denk zelf als lesbische vrouw heb ik daar ook een reis in gemaakt. Wat meer uitgesproken over geworden. Voetbal is voor mij alles. Staat hij erop? Nou, nog een keer. Ik ben Kersten Kasperij. Ik kom uit Heerenveen en ik voetbal nu bij Manchester City. Als lesbisch wat meer uitgesproken over geworden. En ook heel blij en trots ben dat ik daar een rolmodel kan zijn. Maar ook steun kan betuigen aan heel veel mensen. Mag ik hem trappen? Ja. Nu trainen. Het libben van Kersten Kasperij is bot verloren. Haar voetbalcarrière neemt dit hier een extra grote vlecht. Als basisspeelster van Manchester City in Engeland wint ze de beker en het kampioenschap. Ze speelt het alle weken voor 10.000 taskogers. Hoe mensen daar voetbal beleven en het voetbal ademen. Je ziet het natuurlijk bij de mannen in de Premier League, maar nu ook bij ons, bij de vrouwen in de Barclays WSL. Ja, het wordt elk jaar weer groter, het wordt elk jaar weer meer. Mensen zijn zo fanatiek, zoveel passie voor de sport, zoveel passie voor clubs. Dat is ongekend, dat heb ik alleen nog maar in Engeland meegemaakt. Klaar! Wat heb je? Oh, jouw schoen! Waar op je schoen maakt het uit? Daar? Ja. Heb je een leuke voetbaldag? Ja. En dus groeit de aandacht ik. Ze had 100.000 volgers op sociale media. Dat zet ze in om een rolmodel te wezen voor de LHBT-community. Ze post ze onder andere foto's over haar relatie. Ze hopen daarmee jongeren te helpen. En ik wilde ook daarin mezelf blijven en authentiek zijn. En niet alleen maar toekijken, maar ook steun betuigen. En eventueel opkomen voor mensen binnen de community. Dus daar is vooral heel erg vanuit het hart wilde ik daar graag iets mee doen. In al die situaties lopen we letterlijk door. 2-3 keer doen, door. En kijken ja, wanneer het overloopt. Maar de jaren spietig genoeg ik negatieve reacties bij. Zo nou en dan krijgt ze wat over haar heen. Dags liet ze haar er net terug kisten. Naar voor in plaats van op. In het begin vond ik het wel heel moeilijk hoor. Vooral toen ik wat jonger was. Nu ben ik 25, ben wel wat gewend. Dus leer je daarmee omgaan. En ik heb gelukkig heel veel fijne, goede mensen om me heen waarmee ik daarover kan sparren, waarmee ik daarover kan praten. Dus daarin, ja, het is part of the job. Oké, je neemt hem aan, binnen rechts. Je drukt hem aan en je stapt ernaast, uit. Ja, dus, ja. Oké, slow-mo. Dus deze. Nee. Waarom nooit voetbal? Het contrast met leven in Nederland is groot. In Engeland deelt ze handtekeningen uit. Bij ons kan ze nog gewoon hoe strutten. Kersten denkt dat ze in Nederland nog een soort leren kennen van Engeland. De sporten niet met elkaar vergelijken. Ik denk dat in Engeland worden het Engelse vrouwenteam wordt echt als Engels vrouwenteam gewaardeerd. Er wordt helemaal niet vergeleken met het Engelse mannenteam. Staan de mannen en de vrouwen ook heel dicht bij elkaar, zien elkaar heel veel. Aan het eind van de dag ben je allemaal prof, ben je allemaal topsporter. Ja, beter. Iets ervoor. Technisch beter, nu nog recht. Ja, gaat ie. En nu het op topniveau is en goed yield verzinnen, bloedt ze trainen. Op de velden van Grauw. In het vak. Kerstin wennet intussen vanzelfs in Manchester, maar viert vakantie in Nederland. Ze had ze een privécoach die haar het hele jaar terug scherp houdt. Dus ik in de vrije tijd. Als ze dit doet, is prima. Ja. Maar dan gaat ze terug. Dan gaat ze terug. Ja, dus ik zei altijd zo, je kan beter die stap extra zetten. Ja, dus dan kun je beter dat ze dan deze kant gaan proberen. Ja, oké, dus kom eens aan. Kerstin speelt rond de 40, 50 wedstrijden per jaar. Zeker komend seizoen, waar ze en Nederland zelf erbij heeft, maar ook de Champions League. Dus dat vereist continu aanpassingsvermogen. Nou, en daar werken we met een heel team met haar dagelijks aan, om dat zo goed mogelijk te faciliteren. Dus dat doe ik zeker niet alleen, maar ik ben wel een soort van, nou ja, noem het de regisseur of de adviseur die daar dagelijks omheen zit. Kerstin en Bas werk je nou een paar jaar keer. Heel dit meer voetballers doen dat. Een eigen coach. Die werk je los van de coaches die ze bij de club hebben. En de voetbalclub heeft
Heel veel speelsters in dit geval. Hè. Dus de selectie bij City bestaat tussen de 25 en 30 speelsters. Die allemaal aandacht moeten. En er is vaak 1 coach en 2, 3 assistentcoaches. Anderzijds is het ook fijn dat er iemand is die onafhankelijk zeg maar, meekijkt in het hele traject. Hè. Want ja, ik zit niet bij de training, ik ben niet bij alle wedstrijden. Dus ik heb wat meer afstand. Dat alweer om het meeste uit de carrière te halen. Kerstin wordt de verste rechtsback van het Nederlands elftal. Volgende halte, het WK van Brazilië in 2027. Ja, dus heel kort aannemen, pop. Hier omheen. Lukt dat? Ja. Pop. We gaan nu de laatste kwalificaties in richting het WK. Maar we maken gewoon hele mooie stappen. Ik denk als groep. Denk ik dat kijk ik heel erg uit in ieder geval om ons te gaan plaatsen voor het WK. En hoop ik dat we daar in ieder geval iets moois neer kunnen gaan zetten. Ja, Brazilië, volgend jaar. Daar heeft de tickets nog net boekt, dus stiekem. Nee, laten we het stap voor stap pakken. Het is in de eerste volgende window. Maar ja, we hebben het doel wel voor ons gezet om daar gewoon bij te zijn. En ik geloof 100% in dat ons dat gaat lukken.